Bistebinde! Een pinguin in Penjum, wat dacht dat beestje nou? Hij wen het op de Zuidpool, maar zijn beste maat is een koe. Een cobra in Penjum, hij ziet het nooit zien hoes. Waar is het nou? Hij biedt een eerme man en die looit nou in het ziekenhuis. Alle beesten binnenuit van huis, hoe komen ze dags weer thuis? Een iisbear in Hieslum, die had het wat te warm. Hij is orenwieke mooi de boord in haas onkwam. Een krokodil in Kollum, dat lieke dochs wat vreemd. Hij zit hier al een skoftje en hij is het nou doch sekkel wend. Hij biedt wel eens in een beeld, maar verder is het een beste vent. Alle beesten binnen in een waard, alle beesten binnenuit van huis. Helpen hem ze weer op paard, dan binnen ze vast gauw het huis. Een tijger in Grunterp, die liek het ek op ziek. Op Wiersma blauwhuis is hij verdwaald op het dik. Een dino in Bistebinde, die is dus wel wat grut. Hij wil ek weet nooit hoe het staat, maar hij weet net hoe dat moet. Loeken je me uit te klaai, een kinder weer op waai. Alle beesten binnen in een waai, alle beesten binnenuit van huis. Helpen hem ze weer op paard, dan binnen ze vast gauw het huis. Alle beesten binnen in een waai, alle beesten binnenuit van huis. Helpen hem ze weer op paard, dan binnen ze vast gauw het huis.